dus, dit is wel een evenement waar Natal heeft natuurlijk. Dus, het is een speciale wedstrijd natuurlijk. Dus dan brengt ik gewoon voor dit ding met meisjes, maar zoals al hectiek en media-aandacht. Dus, Hoe stond het met rond te wijzen bij de Tour de France? Oh ja, voor mij is het gewoon een wedstrijd. Als het snel van start gaat, dan hebben we gewoon een plankje gas. Ik bedoel, het is ook net oors als oors. Nee, is de Tour de France dan het oors en oors? Ja, het is natuurlijk oors als oors, maar het is, als die op een fiets is, nee. Ik bedoel, het hele circus wat er minder wat het eigenlijk speciaal maakt. Dus, en als hij daar net de volle van oorlogs, dan is het gewoon een wedstrijd. Ja, het is een oors, want die is net weer bij de Rabobank ploeg, bij de Green Nets ploeg, nou bij de Tour de France. Hij staat een hele andere rol nou in die team? Een hele rol, ja. Wie zit hier meer mijn snelle ploeg, zeg maar. Dus wie zal ik wel eens een keer sprint doen maken. En waar ze in de bedding komen, dan kan ik wel wat meer mijn eigen kansen. Zit hij dan een Roberts doet hij dan bij die sprint? Of neem dat echt meer voor de bedding is toch? Ja, het is gewoon voor de ploeg is belangrijk dat een snelle winning doen. Dat is een overwinning zou ik is. En als dat in de sprint is, dan zeg ik heus misschien daar een bijdrage maken. Het is net zo dat ik er dan een beetje de kantjes van haar in ken. Dus dan zeg ik heus wel eens een keer wat waar maken. Dan is het gewoon zwaar dat die Ordeman fris in de finale komen. Maar ik kom hier natuurlijk met 100 kapot erin misschien. Nee, maar onvallen, dat is wel een beetje het idee. Ja, dat zie je vanzelf. Ik weet het, ja, dat is wel de bedoeling. Dus, maar ja, wie zit vanzelf zien dat erin zit. Ja, een beetje kriebels al? Ja, het is voor mij maar wel beginnen. Ik bedoel, wie ben je nou toch? Dus, kriebels, ja, voor mij maar wel beginnen. Als ik een etappe onstipt? Ja, dat had ik wel vaker zijn, dat zou werk het er net. Dit is net zo dat ze is van, die hoort is een mooie etappe, je geeft even een ongeval in of zo werkt het er net. Dus gewoon elke etappe die leidt, maar de kans pakken om proberen die mee te zitten, zeg maar. En, dus ja, dat wordt op zich al een lastige kleur. Alleen nog, wie zit zien hoe het erin. Er zijn een aantal etappes natuurlijk best in best is om mee te zitten in een goede ontsnapping en hoop je dat je tot een goed einde brengt. Succes, veel plezier. Oké, dankjewel.